Ga je dan jaren vanmorgen en vanmorgen jet ik het. Oh, dan val je wel even stil. Want ja, het is een kanjerwest. Het is een klassieker in het vrouwelijksreden, maar in de hele Nederlandse sport eigenlijk. Hè. 2 jaar op een kwarte baan heb ik haar streden. Hoe wie dat? Nou, dat wie het eerste in het eerste jaar dat aardig, lukte me dat aardig om haar te verslaan. Maar in het tweede hier wie zij zo verschrikkelijk sterker en hier is het zo verschrikkelijk onder de knibbel. Daar wie net met aan te rieten. Die won toen ik alles. Vol kring. Ja, ze kon net hoe verliezen. Het letterlijk dan in die marathon rijden en dan wie ze eigenlijk al een beetje op haar eind van haar carrière, maar toch elke keer dat vernietigen, elke keer dat winnen willen. Een sportvrouw par excellence die gewoon uitblinken wordt. Je wil het beste uit je lichaam halen. Nou is het nog altijd een voortreffelijk eigenschap, maar zij kon het. Er is natuurlijk een bepaalde groepering mensen die zeggen, je bent trouwd, ja dan mag je net meer aan dat circus meidwaan. Dat is van de jongere vrouw die op een door wijzen. Nou, maar ja, daar hier ze lak on. En daarmee is het net alleen voor het rijden en voor het vrouwelijksreden, maar ook voor de Nederlandse sport echt een kwaliteitwest. En zet onjoen hoe het kan en hoe het oorsmast, dan dat het wie. En nogmaals, daarom zeg ik, het weer een van de grutten. Hartje Keulen Deelstra, met al haar eigenschappen, die had ervoor zwaardigen en met die titels, dat lange baanverste voort kreeg. Dus al die rijders die duurt aan de dag uitblinken tot de mij Sven Kramer daar, die mij er dankbaar voor wijzen, dat is een fundamentlijn is door Hartje Keulen Deelstra. Het is een hele bescheiden vrouw. Zodra ze van het is alweer, dan hier ze absoluut op een gegeven moment alleen maar de dingen te doen wat gebeuren moest. En zie ik in praatjes, net de moeder in de handen en zo. Het weer een hele aardige, bijna de zachte, zefte vrouw. Als je dan wat bereiken en je wordt bekender en bekender, ja, dan wil iedereen je wat van je. En daar moest ze eigenlijk helemaal niet van hebben. Dit is gewoon uw zaadje en het bleef uw zaadje. Nou, haar prijzenkast kan net zien die van Wuston, alhoewel zij mij kwartebaan en marathon er ik dan wel een beetje zien onken. Maar ze weer wel de meest vernietigen en de meest die de tosken erin zetten, laat ik zo maar zeggen, van alle rietsters die wij gaan. Ja.